PNM. En we maken een televisieprogramma. Ja, Boetegewone heet het programma. En we gaan op boetegewone mensen. Boetegewone tuinen, boetegewone dingen. En dan wel dingen die ons opvallen. Gewoont hij Ja. met een prachtige pony, durf ik niet te zeggen. Peert, schimmel. Nee, een pony is het. Pony, ja. Hobby. Hobby, dat hebben we een pony. Ja. Nee, dat is eigenlijk niet van onszelf. Dat is van iemand, weet je wel, mijn vrouw moet er nog even een beetje doorrieën. Voor dat er weer even een beetje alle knipjes er weer op zitten en dan is het straks voor de verkoop. Aha. Dus, Een uit de hand gelopen hobby. nee, we hebben altijd een zorgmanege gehad. Kinderen met een zorgpony Menno, ik weet niet of je het ooit vergeurd hebt. Kinderen met een hulpvraag. En hebben we tot eind 2021 gehad. Ja. En toen wij eigenlijk opvolgers, maar dus dat eigenlijk allemaal niet doorgegaan, wegens omstandigheden. En toen zijn we eigenlijk gestopt. En dit meisje heeft ook altijd hekerieën en die heeft altijd de eigen pony gehad. Ja. En nu hebben we dit dan sinds een paar maanden zitten, weet je wel, net in hun tijd niet gereden is geworden en nu is mijn vrouw, ik help ik wel even met, weet je wel, en het peertje weer even weer goed in te rijden, weet je wel, en dan kun je hem ook beter verkopen, weet je wel, want als er straks iemand komt en dan wil ze wel hebben, weet je wel, dat de eerste kuiper die er echt interesse heeft, dat hij ook geschikt is. Ja. Dus vandaar, weet je wel, dat hij nou hier een tientje steekt. Ja. En valt het met, daar een geschikte kuiper voor te vinden? Ja, wordt veel met. Het is voor zat, zeggen ze. Maar ja, gooien te vingen, dat is altijd de kunst natuurlijk. Ja. Kijk, en ja, voor elke liefhebber is wel geld, maar ja, dit peertje is ook al 16 jaar. Oh god. Dus die kun je dus wel met een beetje Arabieren bloed in. Die gebeuren kan tot 30 jaar wel weer. Ja. Dus maar ja, kijk, iemand nog. Dit is gewoon een middelklasse peertje, weet je wel, voor iemand hobbymatig, maar ja, iemand die weer meer wil en op concoursen wil, ja, dat is natuurlijk weer de andere, er zitten ook andere prijskeertjes aan. Ja. En welke concours werden er dan mee gedaan? Ja, gewoon wie ponies, weet je wel, de concoursen, dat is allemaal wat minder geworden, tenminste in Pelemaas, als ik dat zo kijk, weet je wel, die maneges. Kijk, de meeste is een beetje dressuur. Maar ja, zo'n peertje zal daar een beetje gewoon nog een kindje, weet je wel, wat rongen met hoes, weet je wel, en dan gewoon, dat is wel iets. Geen extreme dingen? Af en toe naar de bossen, weet je wel. Ja, geen extreme dingen. Nee, niet, weet je wel, gewoon een beetje hobbymatig, denk ik. Dat is wel gewoon. Zeg maar, dat peert, dat liet me zo tenger en dan iemand erop zetten, klopt die verhouding wel? Ja? Ja. Kijk, dan moest er geen van boven de 100 kilo op zitten. Dat is ook een pony, hè. Dus kijk, voor mij zal ze er capaciteit mee krijgen. Dus, Ja, en daarom zeg ik op handen, ik wist niet helemaal zeker of het een pony was. Oh, dan was er bang dat ik erop gezet. Nou, die verhouding wou ik niet meteen al heen neer gaan zetten. Dus wat dat gaat, dat is wat zo van een kind, denk ik, tot 15, 16 jaar. Mooi, ja. Dus dat zal wel een beetje goed komen. Ja. Dus, Zeg, en mag ik doen even een zendertje op, dan praten wat makkelijker en huren wat beter. Kijk, dan huren wat we zeggen, hè? Ja. Dus je stond te wachten? Nee, ik was... Genieten? een beetje van weer genieten, hè. Dus... en even kijken of ze zich getent hield en... nee, voor de rest, er is nog schoon weer, hè, dus wat willen we nog meer? Het gebouw hierachter, is dat de stal geweest? Ja, dus hebben we vroeger altijd de zorgpony Menno gehad hier, hoor. Mogen we eens komen kijken? Ik ga eens even binnenkomen. Het is jammer dat de vrouw er niet is, anders zou die het rondleiden kunnen doen. Oh, maar je zit toch ook goed... dit was vroeger de kantine, maar daar hebben we nou een mancave van gemaakt. En daar is de pauze. Kijk, en dan loopt ze dan naar binnen, daarachter staat de riebak. En wij vroeger daarachter bij mijn schoenoiers, zij wonen wij. Ja. En wij wonen een hectare wij, maar ja, dat is nou weg. En dan hebben we nog 2 weien. Deze loopt nog achterdoor tegen die woningen aan, tegen de split level woning. Oh ja.
Ja, dat kunnen we daar wel zien. Ja. Zeg, ik ben benieuwd. Het ziet er allemaal keurig goed, hè? Maar ja, die stelkens hebben we allemaal een beetje afgebroken. Ja. Ik laat de deur even openstaan en dan kan hij door. Mooi zeg. Kijk, want we hebben nou nog, ja, deze stelkens zit ik intact en de raamkank. Maar, Mooie specifieke geur weer, hè? ja, Lekker dan het vol. Ja, vroeger was alles, ja, stond hij dan 10 stallen. Ja. 10 stallen en dan hierachter hebben we dan de spelotheek. Dus als het dan 's winters slecht weer was, dan kosten ze hier binnen nog even, ja, dat is nog een gedeelte van intact. Dus dan kunnen we even kijken. Doen. En al het gereedschap mooi opgeslagen, mooi Ja, netjes dat is gesorteerd nou, allemaal. ja, nou is dat allemaal opslag gewoon. Want ik heb Ja? eerst buiten nog een container staan met spullen. En dat is nou allemaal naar binnen gekomen. Want hey, Nou ja, weet ik wat ik ruik, nou weet ik wat ik ruik. Het het gekapte hè. hout. Ja, dat nou hebben we nou in de kantine hebben we nou een houtkachel heerlijk, gemaakt zeg. in de mancave. En Ja, we hebben zelfs nog een stuk bus van ons toes. ik ruik het. En nou hebben we een hoop hout naar binnen gehaald, Ja. van 's winters. Dus kijk, en hier hebben we vroeger de spelotheek voor de kinderen. Als het dan slecht weer was, hebben we de pingpongtafel. Ja, er zijn nog een deel spellen in de weg. En hier nog een airhockey staan. En, Ja. kijk, en hier de pingpongtafel. Ja, Dus dan hier kosten ze dan nog het spellen als ze boeten die kosten erin, hè. ja. En nou, En nou is dat allemaal een beetje hobbyruimte, hè. Ja, wel veel hobbyruimte. ja, wat wel, ja, mijn vrouw die doet nog wel een beetje in sport, wat ze wel een beetje Ja. bezig blijven. Ja. En dan af en toe een potje pingpongen. Nou, Dus blijven we jong bij, hè? ja, en dan gaan we, ja, hier de boete, de Reebok, ja, die heeft ze nog altijd in gebruik. Dus Ja. Kijk. Tractortje, hè? ja, dat lodeke, dat, Kubota. ja. Kijk jongens, dit is het, hey. Kijk, de Dit is Reebok het. hebben we nog gewoon altijd in gebruik. Maar, Mooi, mooi, mooi. Dat is een gouden plek, zeg. ja. Een gouden plek. Kijk, en hier hebben we dan, ja, dat waren dan de weien, doorwei. En dan hebben we daar via de zandweg. Ja. Liepen ze dan door naar achterin en daar moesten door, ja, die kastjes. Daar hebben we nog een hectare grond. En dan bij de buren hebben we nog een half hectare grond. Dan heb je 10 peertjes en dan is die allemaal een beetje verdelen. Wat en als je dat kinderen, nog. Ja, ja. en als je kinderen dan kwamen, die waren ook met groepjes van 2, 3 bijeen. Ja. Met 3 bijeen en dan haalden die peertjes uit de wei. Weet je wel, 's morgens worden die in de wei gezet. En 's middags kwamen die kinderen, want 's middags deed de vrouw dan die peer een beetje trainen. En dan 's middags kwamen die kinderen. En dan moesten ze, ja, ze keken, hebben we voor zo'n groot planbord staan. En dan wisten ze precies welke helper dat zei, bij wem dat ze een groepje zoten. En als ze een eerste groepje of een tweede groepje zoten. Het eerste groepje dat begon ze als eerste te rijden. En dan de tweede die reed een uur later. En dan een derde groep die reed de allerlaatste. Zeg maar, een hele organisatie was dat toen. Ja, we hebben in die goede jaren, toen ja, hebben we 10 kinderen zo gehad. En dan is, ja, wij heel veel vrijwilligers ook. Ik denk dat we in het beginjaren dat we wel 15 vrijwilligers zijn. En later nooit dan vast personeel erbij. Ja, we worden allemaal te veel, want er kwam steeds meer administratie en alles bij. Ja. Dus, zodoende, hè. Wat Nee, een verschil met nou dan? ja, nou hebben we het rustig, want we hebben nou, ja, gewoon nou vullen met de camper weg, want ik heb dat door dat dak toen een moer gehaald. Maar we hebben nou, we zijn bezig met een andere camper, we hebben toevallig dat de camper er nou niet steeds met de verkocht is, daar hebben ze een zaterdag opgehaald. En de volgende week kreeg ik een ander als ik hoor. Dus, nee, nou ja, nou moet ik een beetje meer, dan moet ik het allemaal zelf meien, hè. Dus voor die meiers staan, dus dan moet ik het even uitmeien. Ja. Dus, Dat is een gouden plek, man. Hey, prachtig. Maar ja, het is wel inderdaad bijhooien, hè? Ja. Dus, ja, kijk nou als het maar bij ons, dan is het ook goed bij te gooien. Ja. Kijk, toen moest een Nederland doorkomen en dan, dan lopen ze achter op het werk. Ja. Zeg, maar je moet wel fit blijven. Ja, En gezond blijven. nee, maar dan is er dit stuk dat hele peersje bij. En dit, ja, dat is een zetmeier, dus kijk, en dat is per om de 2 weken een keer overop. En dan,
Maar we moeten ook rustig aan en we moeten ook vandaag een beetje een invulling kunnen geven. Hè. Ja, een beetje doelen Dus, stellen per ja. week, hè, per dag. Oh. Ja. Goed, we gaan nog niet langer ophouden. Het was weer boetegewoon wat we Ja. huurden gezien hebben. Dus ja, nou, ik hoop dat je er wat aan hebt. En, Zeker weten. dus, Komt goed. oké. Nogmaals dankjewel en geniet van de dag. En Dat geniet kunnen we ook met dit van, weer. van het hele seizoen wat we nog te goed hebben. Hè? Laten we dat hopen dat het nou een beetje aanhelt weer.